Smappy biedt oplossingen voor energiebeheer in gebouwen voor zowel industriële, tertiaire als residentiële toepassingen. We meten elektriciteit, maar we meten natuurlijk ook gas- en waterverbruik. Smappy reikt verschillende methoden aan om submetering te gaan doen. We hebben enerzijds de stroomtransformatoren die ervoor zorgen dat we een heel nauwkeurige meting kunnen uitvoeren. Anderzijds hebben we de Smappy Switch, een slimme stekker, die ervoor zorgt dat we naast de nauwkeurige meting ook een in- en uitschakeling kunnen doen op het specifieke circuit. Dus we kunnen bijvoorbeeld het sluimerverbruik gaan beperken of ervoor zorgen dat bepaalde scenario's worden ingesteld om aan self-consumption te gaan doen. Als derde methode hebben we desaggregatie. Desaggregatie wil eigenlijk zeggen dat we voor bepaalde specifieke verbruikers toestelherkenning kunnen doen. Met die drie methodes zijn we eigenlijk op de markt de enige die een dergelijke totaaloplossing aan submetering kunnen gaan voorstellen. Natuurlijk, met al de submetering die we voorstellen, krijgen we heel veel data binnen. Die data die wordt ter beschikking gesteld via een API. Maar anderzijds bieden we onze klanten ook een dashboard of een applicatie die ter beschikking staat via tablet of smartphone. Op die manier kunnen ze hun historische data, maar natuurlijk ook de ogenblikkelijke meetwaarden gaan raadplegen. Waarom moet een installateur kiezen voor Smappy? Heel belangrijk om mee te doen. Smappy had vroeger een go-to-market, eerder consumentgericht. Met de Smappy Infinity hebben we daar toch een serieuze wijziging, omdat de Smappy Infinity toch wel een handeling van een installateur vereist. Smappy Infinity moet geïnstalleerd worden in de elektrische kast. Dat zijn die voordelen juist van Smappy. Enerzijds is het een systeem dat eenvoudig te installeren is, zowel voor nieuwbouwtoepassingen als voor bestaande gebouwen. Smappy evolueert mee met de noden van de klant. Stel u voor een gebouw waar momenteel nog geen zonnepanelen op liggen, maar waar de mensen binnen 2 jaar wel die investering willen gaan doen. Dus momenteel kunnen we daar een eenvoudige Smappy Infinity gaan plaatsen die het verbruik opvolgt. En dan kunnen wij binnen 2 jaar eenvoudig daar ook de productie van die zonnepanelen bij integreren. We hebben verschillende communicatiemogelijkheden met de Smappy Infinity. We kunnen via wifi communiceren, we kunnen via gekabelde internet communiceren en we kunnen ook via 3 of 4G communiceren. 3 of 4G wordt veelal gebruikt in industriële toepassingen, waar ofwel geen netwerk aanwezig is, maar kan ook gebruikt worden waar de mensen hun bestaande netwerken niet willen vrijgeven door beveiligingsrisico's. We zijn ook compatibel met verschillende soorten van smart home systemen. Denk aan KNX, Nico Home Control zit daaronder. We communiceren ook via Nest. Dus voor de domotica specialisten hebben we ook zeker en vast heel wat troeven. Smappy werkt ook heel hard aan een energy traffic control system, waar we de mogelijkheid bieden om de productie van de zonne-energie optimaal te gaan benutten binnen hetzelfde gebouw. De bedoeling is dat wij met ons systeem optimaal gaan gebruik maken van de zonne-energie en die energiestroom niet rechtstreeks terug het net in te sturen, maar die energiestroom optimaal binnen het huis zelf gaan gebruiken. Anderzijds hebben we ook heel veel extra oplossingen die we bieden. Denk maar aan de communicatie met de digitale meter. Nu, de Smappy Infinity kan daar als extra station bijgeplaatst worden bij die mensen om daar die visualisatie te maken van de data die in de digitale meter zullen aanwezig zijn. We hebben ook energiemanagement die we voorstellen. Dus wat kan een installateur gaan doen? Hij kan een Smappy gaan plaatsen bij zijn klant. Zij ziet wat er voor van energieverbruik was, hij ziet wat er na van energieverbruik was. En zo kan hij uiteindelijk duidelijk maken aan zijn klant van ik heb 10-15% bespaard op uw energiefactuur. Ook piekbeheersing. Binnenkort moeten misschien 10 laadpalen in een kantoorgebouw aangesloten worden. Nu, die 10 laadpalen die vragen ook energie. Energie die misschien op het bord van die klant, het elektrisch bord van die klant, niet meer voorzien zijn. Als
het maximumniveau van het laagspanningsbord van die gland bereikt is, dan kunnen wij de niet-kritische kringen gaan uitschakelen, zodat de kritische kringen voorrang krijgen en zodat iedereen kan verder blijven werken binnen dat kantoorgebouw. Ik denk dat Smappie nog oneindig veel meer mogelijkheden biedt. Hi, I'm Peter Waardbroek, Product Manager at Smappie. Today, I will present you the different components of our newest energy management solution, the Smappie Infinity. This is a Smappie CT hub. It is the main component of the Smappie Infinity. It allows accurate submetering by the four inputs that it has over here. This allows to connect a Rogowski coil or a current transformer, and you can connect up to 7 CT hubs in a daisy chain, which allows to measure 28 currents. The power box is the heart of the monitoring system. It provides power to all the components. It measures the line voltage of the different connected phases and transfers the data to the Smappie Genius. The Genius is the gateway of our system. It sends the data to the Smappie Cloud, where the data is stored securely. The Smappie Genius can also interact with third-party systems, our Smappie Gas and Water, and the Smappie Switch. Hi, I'm Koen Achte. This is the Smappie Infinity, our newest energy management system. And in this video, I would like to show you how quick and easy it is to install. We have prepared the initial setup and configuration using the Smappie mobile app. Now we will proceed with the installation of the Smappie Infinity, which consists out of 7 easy steps. But before working on an electrical installation, always turn off the power of the fuse box. The first step is to locate a free fuse or install an additional fuse if you don't have any free fuses available. The second step is to mount the power cable to provide the power supply of the Smappie Infinity and the voltage measurements. The next step is to mount the power box onto the DIN rail using the supply DIN rail clip and connect the power cable to it. In a real life situation, we would now mount the Smappie Genius outside the distribution panel using the supplied wall mount plate. Now we will mount the CTs or Rogowski coils onto the loads we want to measure. The Smappie Infinity has the ability to measure up to 28 loads. The loads we are going to measure in this use case are the total consumption, the solar production, the EV charger, and the AVAC installation. Next, we are going to connect the installed CTs to the CT hub. Interconnect the different Infinity components using the supplied Smappie bus cables. All done. Now we're ready to power on the electrical installation again and also the Smappie Infinity. The last step that we have to do is configure the CTs, and our installation has been successfully completed. As you can see, the Smappie Infinity is very easy to install in no time by a certified electrician.